Tweede Vizier Magazine, 15e jaargang, aflevering 8. Dames en heren, goedenavond. De bevrijding van Freddy Heineken en Ab Doderen. In de studio een gesprek met de Amsterdamse hoofdinspecteur Kees Sietsma. De eetziekte, een even trieste als bizarre verslaving. Een afwijking waaraan honderdduizenden Nederlanders lijden. Keerpunt 80, een analyse van een gistende wereld, geschreven door meester G.B.J. Hilterman. Een van de grootste voortvluchtige oorlogsmisdadigers opnieuw in het nieuws. Israël vraagt uitlevering van Walter Rauf. Dit is de man wiens lot met dat van zijn chauffeur Nederland 3 weken lang in spanning heeft gehouden. Alfred Heineken, biermagnaat. Zijn ontvoering was wereldnieuws en geen wonder. Het gelijknamige bier wordt in 145 landen over de hele wereld afgezet. Wat grootvader Heineken in 1869 met een eenvoudige bierbrouwerij begon, is anno 1983 onder zijn kleinzoon Freddy uitgegroeid tot een wereldconcern van bier, frisdrank, gedestilleerd en wijnen, met een totale jaaromzet van meer dan 4 miljard gulden. Maar een succes met schaduwzijden. Het leidde tot de langste ontvoeringszaak die ons land heeft gekend. In de studio hoofdinspecteur Sietsma van de Amsterdamse Recherche, die deze langste ontvoeringszaak tot een goed einde wist te brengen. En daarmee, meneer Sietsma, natuurlijk onze hartelijke gelukwensen. Onze bewondering, mag ik wel zeggen. U was gisteren op de persconferentie wat moe, hebt u gezegd. Hebt u vannacht tenminste lekker kunnen slapen? Ik heb een korte en hevige nachtrust kunnen genieten, meneer Van Meekeren. Ik denk dat de heren Heineken en Doderen vannacht ook wel lekker geslapen hebben. Misschien met een pilletje, misschien wel met twee, maar in ieder geval eindelijk rust, zou je kunnen zeggen. Het is me niet helemaal duidelijk geworden, meneer Sietsma, hoe hun situatie in die cellen precies is geweest. Ze zaten vast aan een ketting. Die ketting zat aan een muur, maar welk lichaamsdeel van hun was geboeid? Beide cellen waren voorzien met stenen muren en in die stenen muren zaten kettingen verankerd. Aan het einde van die kettingen waren handboeien bevestigd en daar zaten respectievelijk de linker of de rechter pols aan bevestigd. Aan één hand waren ze geboeid? Aan één pols waren ze geboeid, ja. Dag en nacht? Dag en nacht. Onafgebroken? Onafgebroken. Dat wil zeggen, er zijn misschien enkele momenten geweest dat hun handboeien is afgedaan, maar dan was het meer om, het zijn foto's te maken die moesten dienen voor het levensteken. Uw collega Van Beek vertelde gisteren dat ze 's avonds en 's nachts alleen werden gelaten. Hoeveel bewakers waren er overdag bij hun? Gedurende de dag waren soms 1, soms 2 bewakers bij hun. Dit wil zeggen, niet voor hun zichtbaar, maar in de betrokken loods waar de cellen gebouwd waren. En die hebben een vreemde taal met hun gesproken, maar het waren Nederlanders. Ja, ze hebben een buitenlandse taal gesproken. Uit het onderzoek blijkt dat er Nederlanders zijn en ze hebben ons duidelijk op een dwaalspoor willen brengen. Wat voor taal? Zowel Duits als Engels. Als mensen 3 weken lang onder die omstandigheden hebben vastgezeten, hebben vastgelegen, in de kou, ja, dan mag het toch wel een wonder heten dat ze gezond zijn gebleven. Er zijn geen ernstige gevolgen, denkt u? Nee, zoals gebleken is, kort nadat ze vrijgelaten zijn door de diagnose van de arts die ter plaatse was, was een conditie bevredigend. En ook blijkt dat in de dagen daarna de conditie nog steeds bevredigend is gebleven. Maar ze zijn toch nog niet in staat om een persconferentie te geven? Dat moet u niet aan mij vragen. Lijkt me toe dat u dat... Nee, dat heb ik vandaag laten akkoord, dat wist ik niet. Nee, het was geen vraag, het was een opmerking. Nu het volgende. Wanneer is de vermoedelijke verblijfplaats, die inderdaad de verblijfplaats bleek te zijn, van de heren u bekend geworden? Wij kregen afgelopen weekend, met name op de zondag, toch wel een bevestiging van de informatie dat deze groep mogelijk voor de ontvoering in aanmerking zou kunnen komen. Met name dat een van de leden 2 porties Chinees haalde en dat bracht naar de locatie waar Heineken en Doderen later gevonden zijn, terwijl daar volgens onze informatie minstens door 5 man een vergadering belegd was. Dat bevreemde ons. Dat heeft ons de groep nog verder doen bekijken. En ja, dat was eigenlijk de eerste reële indicatie dat de mogelijkheden behoorden dat Heineken en Doderen in die loods verborgen zou kunnen zitten. Toch bent u daar toen niet binnengevallen, terwijl u
in Volendam, een vergeefse overval hebt gepleegd. En daar had u toch veel minder zekerheid. Waarom durfde u het niet aan in Halfweg, terwijl u daar toch de meeste kans op succes had? Ja, in Volendam was de locatie ontzettend simpel naar binnen gaan, in eerste plaats. En in de tweede plaats was de aanleiding van het onderzoek totaal anders. Toen hadden we maar een heel vage indicatie dat daar de heren verborgen zouden kunnen zitten. Hier was het 100% zeker dat dit de daders waren die Heineken en Doderer in hun macht hadden. En we wilden ook echt grote zekerheid hebben waar deze heren verborgen zouden zitten. Omdat als we miskleunden, dat dan ook het lot van de heren Heineken en Doderer in hun handen beschoren was. En dat wilden we niet. En daarom dus, om geen enkel risico te nemen, hebt u toch, terwijl u zeker meende te weten waar ze waren, terwijl u de daders meende te kennen, het losgeld betaald. 32 tot 35 miljoen afhankelijk van de koers van de vreemde valuta, klopt dat? In eerste plaats, wij hebben het losgeld niet betaald. In de tweede plaats kunnen wij geen opmerkingen maken omtrent de hoogte van het losgeld. We willen toch duidelijk niet bepaalde criminele personen aanmoedigen om dit soort zaken te plegen. Nee, u zegt, wij hebben het losgeld niet betaald. Nee, u hebt het natuurlijk niet op tafel gelegd, maar het is wel door een politieman overhandigd. En dat is ook wonderlijk, want normaal, voor zover je bij een ontvoering van normaal kunt spreken, willen ontvoerders juist dat de politie niet in de zaak gemengd wordt. Nu hebben ze erop gestaan dat het een politieman zou zijn. Ja, dat heeft ons ook bevreemd. Wij hebben, zoals u weet, wel aan die voorwaarden willen voldoen in overleg met het Heineken Concern. Je zou eruit af kunnen leiden, in eerste plaats, dat het een zeer dominant gedrag is van de ontvoerders. In de tweede plaats, dat ze kennelijk toch nog wel vertrouwen in ons hadden om in ieder geval die instructie te geven dat een ongewapende politieambtenaar het losgeld moest gaan vervoeren. Men wilde kennelijk niet geconfronteerd worden met iemand die ook maar enige affiniteit had met de heer Heineken of de heer Doderer zelf, of affiniteit had aan het betrokken geldbedrag. Dan zouden de instructies die zij onderweg zouden geven mogelijkerwijs niet opgevolgd worden. Zij hadden duidelijk het vertrouwen in een goed geïnstrueerde politieambtenaar die dit soort werkzaamheden zouden kunnen doen. En zij waren ze kennelijk zo zeker van hun plan dat wij niet zouden kunnen interveneren. Een politieman zou niet zo gauw in paniek raken als misschien een familielid zou doen. Klopt. Nou, het volgende. Dat losgeld, dat werd betaald op maandagmorgen, maar pas op woensdagmorgen bent u tot actie overgegaan. Was er een overeenkomst gesloten met de ontvoerders over het tijdstip van vrijlating nadat het losgeld betaald zou zijn? Nee, er was niet precies een overeenkomst gesloten. Dat blijkt nergens uit. Wij hebben heel duidelijk gewacht op de komst van de heren Doderer en Heineken. Alleen, het begon natuurlijk erg lang te duren. En als er zo'n tijd verloopt, dan gaan natuurlijk weer andere motieven een rol spelen. Dan konden wij er wel eens gaan denken dat men kroongetuigen in dit geval, die de heren Heineken en Doderer zouden kunnen zijn, een last voor hun zouden worden. En dat betekent dat wij op dat moment er ook besloten hebben om tot actie over te gaan en daar zekerheden over te verkrijgen. U was bang dat ze uit de weg geruimd zouden worden? Die wilde niet langer wachten dan die twee uitmalen. Die mogelijkheid zou erin kunnen zitten. U hebt de gegijzelden alleen aangetroffen. Hebben de ontvoerders zich na maandagmorgen, dus nadat ze de buit binnen hadden, nog om hun slachtoffers bekommerd? Ze zijn nog een paar keer geweest om hun te eten te geven. Over het algemeen is die bekommering erg gering geweest. In de avonden hebben zij er alleen geslapen, zonder bewaking. En overdag werd alleen maar aandacht in besteed op het moment dat het etenstijden waren. Ja, maar ik wilde dit zeggen. Ze hebben zich dus niet meteen met de buit uit de voeten gemaakt. Waarom zou dat zijn? Het is ook de vraag of dat een plan geweest is van de mensen om zich met de buit uit de voeten te maken. Dat weten we niet. Dat zullen ze zelf moeten vertellen in een later stadium. Zij hebben kennelijk misschien wel plannen gehad om ze in een later stadium vrij te laten. Ik heb ook geen idee wat de motieven daar aan de grondslag zijn dat het zo lang heeft moeten duren. Daar kun je over fantaseren. Daar kun je over speculeren. Het kan zijn dat zij daadwerkelijk het geld eerst nog eens wilden testen of iets dergelijks. Maar nogmaals, dat zullen de verdachten zelf moeten gaan vertellen. Alleen al met het tellen ben je de hele tijd bezig, hè? Ja. En als u nou nog even verder speculeert. Een van de hoofdverdachten heb u gisteravond aan kunnen houden op Schiphol. Die kwam terug via Engeland uit Spanje. Waarom zou die man in vredesnaam teruggekomen zijn? Die moest toch al lang weten hoe de zaken hier in Holland ervoor stonden? Dat is mogelijk. Deze man die heeft een sluitend alibi met betrekking tot de datum van de ontvoering. En met betrekking tot de periode dat de heren Heineken en Doderer weg geweest zijn van hun familie. Wij verdenken hem dat hij de intellectuele dader is. Maar
Het kan best zijn dat hij zo dominerend zich gedraagt om eens een keer polshoogte te nemen hoe de situatie in Nederland er precies is. Neemt u aan dat die drie hoofdverdachten die u nog niet hebt, dat die in het bezit zijn van het geld? Ja, ze kunnen in ieder geval erover beschikken. En die zouden zich bevinden in Spanje? Er zijn aanwijzingen dat ze in het buitenland zijn. Dat kan Spanje zijn, dat kan natuurlijk net zo goed een ander land zijn. Maar zolang de aanwijzingen niet concreet genoeg zijn om tot aanhouding te leiden, gaan wij er ook vanuit dat ze zich net zo goed in Nederland zouden kunnen bevinden. Voor het geval ze zich in Nederland zouden bevinden, zullen wij de foto's laten zien. Ze hebben ook al afgedrukt gestaan in de krant. We zullen er een signalement bij geven. Meneer Schietsma, hartelijk bedankt en verder veel succes met de opsporing. Graag gedaan. Dan nu graag de foto's. Dit is Willem Holleder, 25 jaar, een kort signalement, donkerblond, glad haar, maar hij zou een andere haardracht kunnen hebben, een breed, krachtig postuur, een lang, smal gezicht, hoog voorhoofd, blauw, grijs, groene ogen, een grote neus, moedervlekken in zijn gezicht, lengte 1,90 meter. Dan de tweede voortvluchtige, Frans Meijer, 30 jaar oud, mager, tenger postuur, 1,75 meter à 1,80 meter lang, linkshandig, donkerblond, glad haar en bruin-zwarte ogen. Ten slotte Cor van Hout, 26 jaar, licht blond haar, breed krachtig postuur, 1,90 meter lang, contactlenzen of een brilletje, een bolrond gezicht, bruine tint, blauw-grijze ogen en een wipneus, grote oren, plat tegen het hoofd aan en een kleine mond. Verder heeft Cor van Hout een onregelmatig gebit en een terugwijkende onderkin. Hij spreekt met een Amsterdams accent. Zijn bijnaam is Flipper.